Limburgse boot vandaag in Mazeik om te controleren hoeveel plastic er is achtergebleven in de Mazeikse putjes. Carnavalsplastic. Nee, dat gaat niet. De geur. Een heel deel. Oké. Niet gelukt. Geen gasboete hier in Mazeik. Misschien omdat het 1 april is. 101 kan mij niet helpen. De politie van Mazeik schrijft geen gasboetes uit blijkbaar. En de gasboeteambtenaar is er vandaag niet. Er gaat nogthans carnavalsplastic op de markt gegooid in Mazeik. Dat moet toch een gasboete waard zijn, hè?